Ha airtimach gui na neach desachi agus na neach neach gur son a féchbid. An beper neach gynnadel son rhysg. O leib na hwprach sin, byd olamach yn misg yn dŵnju o hwg al neachgan. Yn dŵ, ha brin rytar am at mach gilein. Skrivet is klassische enemel. A ha oer tillige gwyst. Everybody starts to look like a potential sponsor. Yeah. Ha tar am at yn jay echtri e vehe horst amach. Agus beertje skrivig mi in se feber. It's something you're born with. Yeah. It's a gather that you have to do. There's also a craft involved. Oh, there's a craft involved. I would say that's right. Dolle rest ser eerst dit er galige severle het taurach gur rau. Is hoe je kan jiesach gur aan skrivig. Still photography and maybe Yeah. moving clips. I've got one in March in Glasgow. I mean, $1, could you? Virketera, aye. So, big is big. Ha tarat machgelein anichtje. Misk me literatis. Okay. Literatis toch. Ach, shin for the me. Right. Agus noor gal se, ha fis ek ertje gewil stoeke ljourekje son da gulake lianu sen a hiris in feber. Ha office in de feber aan een ballevannig aan een binje veulen. Yeah. Ha ertje in doel sheriff in de feber de liatachig. Agus ha koepet het ladig lien noer. I want to start really with an appraisal of what I see Yeah. and a review, and then I'm going to hand over to you. You may have seen the email earlier today. We'll do something, once this thing goes live, or if I get a chance to do it beforehand, we'll do. Han draine get a horse shachet telefoon. De company has steeds je kiet en je wieltje in het val af aan een Brighton, aan een Sassin. No. I'm joking. If we come to the events calendar, Yeah. good decision, key decision. Who made this decision, me or you? We know it was you. Bitarut en Jeffristjes een larig oer. Ik alles tjech rein var een jeechek dunje neachken met je het olse skiede gedaan. Agus galeriers on Jalavan. I can see what you've done. I love it. Die sjå schalt in op het voor immer stoer dele. Galerie in Trounse. Yeah. So, okay. So you're going to do the whole law. En sjå beloch gal in de taschbenne genoeg bedach geheen gach meers. Because there's no just like it, don't you? I don't. Ik nu naam aan laag zo'n na hirische goed aan een klauw het jan ook vesk. Agus het haar op bij de kertje die jan over zo'n een tjeschal. Hij sannes een gelauw aan zo'n grievig is een innatal. Ach hij ficht zich ook gulak die lianug. Wit pies harmet zo is een gaai. Han ballen het coole werkje je schalt in de stadje ze wil gach toelekker zo niet is de meer zo. Follow the college in this. Een stalletje naar waar, kun je. Good afternoon, Ben. Hallo, Sean, ik heb me gaan zeggen. Ach een oos gewil een fiestje zo. Je meet je af kindje gewil verille maar is koud. Ski al mee een project op een doorges aan een lochbuste. Agus een neer kan je oprich in de huilig. Le weer leertig naar het te tien of een zijn. Femi je hulle ski alle wie kerst. Agus hij ertje gemet toligtje gach route jera telefoon. Le schoon aan niet gaan. Manager de project. Mas kude aan een glauwe.
beter klovoerlige verpe de maandag. Maar zijn se ich hatte vis a kertje en och, agus kur kriech it gach dulek. Getjera, stochen nach eig en lepie kiitjit. Met het tarmet kind. Gaan lane gaan nu de hik de pep de machen en glo. Heetjekje het kente de noppe de rinje. Getjera, ha kolles tollesje tarmet er en dag ulekje. Toepen token. Zijn neerke leer han kutrok, men de hoprichen dan een nog beuste. Agus kodis in drie misnjoch kan een kersnoch geher som boer nog ene machas en teknjoles uit. Bisanassen agus skeelachken van de kersnoch getarskuade hule dunjen de sherrevis in de herrien. Agus de heuvere nille hachkeurs aan voedigen sjouw. Han nou geneuven vis ertje smunjige gewillen open de herrisch, de kluch paars goedremoch, van een behe kersnoch gujist.